besluiten die nodig zijn om te maken. You're going to be walking down another road someday and you won't even see it coming. En dan zal er op een dag de volgende weg komen. Je ziet hem niet eens aankomen. For some of you it may be tonight. En voor sommigen van jullie is het misschien vanavond. And all of a sudden it's about compassion. Want plotseling gaat het over bewogenheid. Do you really care? Heb je echt liefde, zorg? Do you really want to make a difference in this world or are you just talking? Wil je echt een verschil maken in deze wereld of praat je er alleen maar over? But there's one more road and I'll be finished. Maar er is nog ene weg en dan ben ik klaar. Road number 4. Weg nummer 4. I see one more man walking down this road. Ik zie een man wandelen op de weg. He's carrying a cross. Hij draagt een kruis. You know the story. En je kent het verhaal. The Via Dolorosa, the Calvary Road. De Via Dolorosa, de weg van Calvary. What kind of road was the Calvary Road that Jesus walked? What kind of road was that really? Wat voor een weg was dat eigenlijk, die weg naar Calvary, Golgotha? Wat was dat nu eigenlijk voor een weg? Well, you can ask a Christian, and I guarantee you most of them will say it was the road of sacrifice. En als je christenen vraagt, velen zullen zeggen, dat was de weg van het offer. Yeah, it was. En dat was het. But it was more than a road of sacrifice. Maar het was meer dan een weg van het offer. It was the road of obedience. Het was de weg van de gehoorzaamheid. Because to obey is better than sacrifice. Want gehoorzamen is beter dan offeren. He knew what he needed to do. Hij wist wat hij moest doen. Look at me. He knew what he needed to do. Kijk naar mij. Hij wist wat hij moest doen. And we all know that was not an easy road to walk. En we weten allemaal dat dat geen gemakkelijke weg was om te wandelen. But he walked it out in obedience. Maar hij wandelde die weg uit in gehoorzaamheid. After having all the diseases that I've had in my body. Nadat hij al die zwakten had geleden in zijn lichaam. Hepatitis, tuberculosis. Hepatitis, TBC. I've had worms this long that grew in my body I picked up in the jungle. Ik heb wormen zo lang heb ik meegedragen die uit mijn lichaam vandaan kwamen midden in de jungle. I watched those worms crawl out of my body alive. En ik zag ze levend uit mijn lichaam wegkruipen. So please don't talk to me, please. Dus no. Laten we het daar niet over hebben. Wrong guy. Verkeerde man. Because I've already been down that road. Ik ben die weg al geweest. And when you've seen enough people murdered. Als je ziet hoe mensen vermoord worden. And enough kids strung out on drugs. En kinderen met de drugs. And live across the street from drug dealers and gang members like I do. En als je ziet de drugsdealers en alles wat daar rondomheen hangt. Please. Alsjeblieft. You have to understand something. Je moet iets begrijpen. The two hardest things in life. De 2 moeilijkste dingen in het leven. Is starting and finishing. Is beginnen en eindigen. You may want to remember that. En onthoud dat. Two hardest things you'll ever do. Sommige dingen zul je niet weten. Is starting. Het begin. And finishing. En het einde. Walking it out in obedience. Maar uitwandelen in gehoorzaamheid. It's a road of recognition. Dus er is de weg van de herkenning. The road of confrontation. De weg van de confrontatie. The road of compassion. De weg van de bewogenheid. And the road of obedience. En de weg van de gehoorzaamheid. I don't really know how far you'd like to go. En ik weet helemaal niet hoe ver jij wilt gaan. I think I lost a lot of you on road number 2. En ik heb het gevoel dat ik een aantal al op weg nummer 2 verloren ben. You don't want to change. Want je wilt misschien helemaal niet veranderen. And if you were in that restaurant and the little boy went like this. En op het moment dat die jongen in dat restaurant zijn vinger omhoog doet. What you gonna do? Wat ga je doen? And then you walk it out in obedience. En dan wandelen in gehoorzaamheid. Did I say 4 roads or 5 roads? I said 5. I said 5. Zei ik nu 4 roden of 4 wegen of 5 wegen? You know, I think there is one more road now that I think about it. Wel, ik denk dat er eigenlijk, nu ik erover nadenk, dat er nog een 5 I don't have a chapter and verse for this road, so this is going to be your homework till the next time I see you. Ik heb er geen hoofdstuk voor, ik heb er geen vers voor, maar ik geef het je als huiswerk mee. I'll tell you what road number 5 is, and then I'll let you figure it out, and what kind of road that is for yourself. Weg nummer 5, ik wil het je eigenlijk zelf laten uitzoeken. There's an American poet by the name of Robert Frost.
Er is een Amerikaanse dichter met de naam Robert Frost. And he wrote a poem, a very famous poem. En hij schreef een gedicht, een heel bekend gedicht. And it's a poem about this man standing in front of the woods. En het is een man die staat voor de bossen, voor de wouden. And he wants to keep going on his journey. He wants to keep traveling, keep moving forward. En hij wil blijven voortgaan, hij wil zijn weg blijven kunnen vervolgen. But there's two roads. Maar er zijn twee wegen. And there's no signs. En er zijn geen merktekenen, geen wegwijzers. So he wants to keep moving. Dus hij wil in beweging blijven. But he has to make a choice. Maar hij moet een keuze maken. What road do I choose? Welke weg ga ik nu kiezen? Do I choose this one? Kies ik die? Do I choose this one? Kies ik die andere? There's no signs, no direction. Er is geen No richtingaanwijzers, geen GPS. He's got to make the call. Hij moet nu een keuze One maken. you could see was very well traveled. No grass growing on it. It looked like a lot of people had gone down that road. En hij zag één van die twee en het zag er naar uit van dat is een weg die al heel veel mensen gegaan zijn. The other road, not so much. En de andere weg niet zoveel. Didn't look like many people went down this one. Het leek erop alsof daar nog niet zoveel mensen naartoe waren So gegaan. he's standing there looking at the two roads. Dus hij staat daar en hij kijkt naar die twee wegen. What do I do? Wat moet ik nu doen? How do I decide? Wat moet ik nu besluiten? I want to go. I want to do something. I want to move forward. Ik wil iets doen. Ik wil vooruit. How do I make the decision? Maar hoe ga ik nu het besluit nemen? And then the poem ends very simply. En dan het gedicht eindigt heel eenvoudig. And the man makes the decision. De man maakt het besluit. And he says, and I. En hij zegt, en ik. En ik. I chose the road. Ik koos de weg. Less traveled. Die door de minsten bewandeld gegaan is. And for me, it made all the difference. En voor mij heeft dat alle verschil gemaakt. He chose the road. Hij koos de weg. He chose the road. Hij koos de weg. That not everybody else went. Die weinigen bewandelden. And for him, it totally changed his life. En voor hem veranderde dat zijn hele leven. I could have chosen a normal life. Ik had kunnen kiezen voor een heel normaal leven. I had a great job at a church when I was in my 20s. Toen One ik of the in mijn biggest churches in the United States. Toen ik rond de 20 was, had ik een geweldige job in de kerk. Nice position. Mooie positie. Very solid. Allemaal stevig. Nice paycheck. Allemaal goed Nice betaald. place to live. Fijne plaats om te wonen. It was good. Dat was geweldig. Good church. Great job. It's Goede great. kerk, mooie baan. But I chose to go to Brooklyn, New York. Maar ik heb ervoor gekozen om naar Brooklyn, New York te gaan. Because I went there and I saw a bunch of young people that no one cared for. Want ik zag daar een heleboel jonge mensen waar niemand voor zorgde. And they were lost. They had no direction. En ze waren verloren. Ze hadden geen richting. Everybody said they were hopeless. En iedereen zei ze zijn hopeloos. I said, no, they're not hopeless. They just don't have any hope. Ik zei ze zijn niet hopeloos, maar ze hebben geen hoop. I said, let's bring them Jesus. Ik zei laat ons Jezus brengen. But when I went down that road, Maar toen ik die weg ging, I've paid a pretty high price. daar heb ik een hele hoge prijs voor betaald. I can show you the scars where I've been shot and where I've been stabbed. Ik kan je de littekens zien, overal waar ik gestoken ben, waar ik geschoten ben. I can show you the x-rays of all my broken bones. Ik kan je de röntgenfoto's laten zien van al mijn gebroken beenderen. But I can't show you the scars up here and in here. Maar ik kan je niet de littekens van boven en in mijn hart laten zien. That's for another time. Dat is een andere keer, voor een andere keer. If I would have stayed in my normal life, Als ik in mijn normale leven was gebleven, I could have went home at 5 o'clock. dan kon ik om 5 uur naar huis gaan. Could have eaten a nice warm meal in the evenings. Kon ik gewoon lekker een warm eten hebben in de avond. Could have been normal. Het zou normaal geweest kunnen zijn. And all that goes with that. Maar zo is het niet gegaan. But I chose the road less traveled. Ik heb de weg gekozen waar weinigen op wandelen. And for me, it's made all the difference. Maar voor mij heeft het alle verschil gemaakt. So my time's gone. Dus mijn tijd is op. So what do we do now? Dus wat doen we nu? It's just decision time, isn't it? Het is echt keuzetijd. It's decision time. Het is keuzetijd. I don't know how far you want to go. Ik weet helemaal niet hoe ver jij wilt gaan. But now it's time to figure it out.
Maar het is nu tijd om het uit te zoeken. I want you to bow your heads and close your eyes. Ik zou willen dat je even All je over this hoofd place. buigt. I want the musicians to come quickly. Ik zou willen dat de muzikanten komen.